Het is dat we navigatie hebben, maar anders hadden we dit echt niet kunnen vinden. Laat staan in de jaren 50, toen dit werd opgericht. Het doet zijn naam in ieder geval eer aan. Dit is het ultrageheime NAVO-hoofdkwartier Kannerberg in Zuid-Limburg. En ik doe een jas aan, want het is heel koud binnen. Het ultrageheime NAVO-hoofdkwartier dus. Tegenwoordig is het niet meer zo geheim, maar vroeger, in de tijd van de Koude Oorlog, viel het zelfs officieel onder de wet op de staatsgeheimen. En vandaag krijgen wij een rondleiding in dit immense ondergrondse gangenstelsel. Gerard Smeets is vrijwillige gids en ervaringsdeskundige, want hij heeft hier sinds 1986 een aantal jaren gewerkt. En zoals zo vaak beginnen we bij het begin, de entree. Hier zaten de mensen van de militaire politie. Je gaat je identiteitskaart afgeven en dan kreeg je jouw pasje. En dit is ook het echte pasje van toen jij hier zat? Toen was ik wel een heel stuk jonger. Hè? Dus dat is het pasje van destijds. Ja. Dan ga je hier door en dan ga je het complex betreden. Oké, en dat gaan wij nu ook doen? Dat gaan we ook doen, hè. Spannend. Dit hoofdkwartier zat dus sinds 1954 in de Bosberg, zoals deze Mergelgroeve in Maastricht heet. Nazi-Duitsland bouwde dit complex al in 1944 voor het maken van V1-raketten. Dat hebben ze alleen nooit gedaan. Tijdens de Koude Oorlog werd de groeve voor een periode van 50 jaar gehuurd van de eigenaar Limburgs Landschap om dienst te doen als geheim militair hoofdkwartier. Vanaf 1954 alleen voor oefeningen en vanaf 1963 met permanente bezetting. En hoofdkwartier klinkt misschien wat klein, maar geloof me, dit gangenstelsel is enorm. De hoofdingang is deze waar we hier net stonden. Dan zijn er nog twee andere toegangen. Deze hier, het zogenaamde ontsmettingsstation. In het geval van een gas- of een chemische oorlog ging dit allemaal op slot. En dan was dit de enige plaats waar men nog kon binnengeraken. Hier, waar exit 3 bij staat, dat is de goederentoegang. Langs daar werden dingen naar binnen gebracht. En dit alles was ultra geheim? Ja. Maar hoe dan? Ja, de mensen in de omgeving die wisten wel dat hier auto's stonden, dat hier militairen waren. Maar wat hier gebeurde, daar had men totaal geen idee van. Ik heb vrienden die vonden dat geweldig. Er waren soms van die militaire oefeningen. Dan kwamen die hoge pieven kwamen met helikopters landen. En dan kwamen we zo kijken en dan op afstand blijven. Hè. Dus dat was wel geweten dat er hier militaire activiteiten waren, maar wat hier binnen gebeurde... Nee, dat wist niemand. Het groene noemen we de hoofdgang, de Main Street. En dan die andere gekleurde gangen, dat zijn de grotere zijgangen. Die heeft men volgens het militaire alfabet gaan benoemen. Ja. Nou, dan gaan we door Main Street de berg in. Net zoals in Disneyland, hè. Het hele ondergrondse complex is bijna 7 hectare groot en heeft 8 kilometer aan gangen. Het had maar liefst 400 kantoren, 4482 TL-lampen, 2 restaurants, een kapsalon en zelfs een golfbaan met kunstgras. Helaas is daar vrijwel niets meer van te zien. Waarom? Dat zie je straks. Samen met ons gaslampje moeten we eerst door een enorme betonnen gang dieper de berg in. Totdat we bij de sluisdeuren komen. Ik zie mijn verjaardag. 0611. Ja? Stouwe alarmnummer, dat was mijn verjaardag. Dat is wel heel typisch. Ook leuk. Hier, die dikke deuren die we hier zien, dat zijn zogenaamde blastdeuren. Voor het complex te beschermen tegen eventuele gas- of chemische aanvallen. In het geval van een gasoorlog, dan gingen die deuren op slot en dan moest men, ik heb daar straks over die exit 2 gesproken, weet je nog? Dan was dat de enige in- en uitgang. Voor oefeningen heeft men dat wel ooit gebruikt, maar gelukkig heeft men het nooit echt moeten gebruiken. Flinke deurtjes. Een dubbele deur, een sluisfunctie. Ja. Die kun je niet zomaar optillen. Nog één? Lijkt een soort ruimteschip of zoiets. Maar het is vooral de vorm die het heeft. Als je straks dan die generators gaat zien, dan ga je zeker denken dat je in een ruimteschip zit of zo. Hè?
een onderzeeër. Ja. Want hoe diep zitten we nu al in de grond? Ja, we lopen eigenlijk de berg in. Ja. En dadelijk hebben we zo'n 30 meter boven ons. Zo. Inmiddels hebben we de laatste TL-lamp achter ons liggen. Vroeger was natuurlijk wel alles verlicht en zelfs verwarmd. Op dit moment is het vooral koud en heel erg donker. Wat ik hier toch even wil vertellen. Als jullie hier nu rondlopen, dan is dat allemaal helemaal vreemd. Hè? Ja. Nu, als je hier gepostuleerd werd, dan moest je ook in het begin de weg leren kennen. Hè? Ik heb het gehad over de benamingen van de gangen, maar dan hebben de kantoren ook allemaal nummers gekregen. En hier hebben we daar een beetje een voorbeeld van. Kijk, dit is de Bravo Street. Het eerste kantoor in deze gang werd B1. Ja. Het verste, laatste, dat was in dit geval B55. Ah, zo. Nu, als je in het begin je weg moest leren kennen, de nummers aflopend kom je in de hoofdgang. In de hoofdgang aflopend kom je weer aan de uitgang terecht. Ja. Dit ondergronds complex moet je eigenlijk maar vergelijken met een kazerne zoals je die buiten kon tegenkomen. Ja. Maar met het grote verschil dat alles zich hier ondergronds bevindt. Hè? Er was hier ook een EHBO-post. Die had daar zijn bureautje. Oh ja, medical center. Door de dag was er altijd een verpleger. Ja. Tijdens normale bedrijvigheid waren er hier tijdens de dag zo ruim 200 mensen aanwezig. 's Nachts en in de weekends dan liep dat terug tot 30 tot 40 mensen. Okay. Maar als die grote NAVO-oefeningen er waren, Wintex en hoe noemde men het allemaal, dan konden hier tot 1000 mensen binnen zijn. Hè? 1000? Dit hoofdkwartier in de Kannerberg bood dus dagelijks onderdak aan zo'n 200 man. Het zag er toen natuurlijk ook heel anders uit dan nu. Inmiddels is alles leeggehaald. Tussen 2003 en 2012 is dit hoofdkwartier volledig ontruimd en gesaneerd. De isolatie van de buizen was namelijk gedaan met asbest. Destijds waren de gevolgen van asbest nog niet bekend, dus er was niks aan de hand. Tot in 1991 onderzoek werd gedaan en het complex direct gesloten moest worden. Vanaf 2003 is een 7 jaar durende saneringsoperatie gedaan, waarbij het hoofdkwartier vrijwel volledig werd gestript. De asbestvezels moesten zelfs van de mergelmuren geschraapt worden. Daarnaast werd er maar liefst 14.000 kubieke meter achtergelaten afval afgevoerd en moest het geheel nog eens 13 meter afgegraven worden vanwege olievervuiling. In totaal leidde dit tot het afvoeren van 2,9 miljoen kilo met olievervuild mergel en maar liefst 9,3 miljoen kilo asbesthoudend materiaal. Voor deze sanering was het een bruisend militair verbindingscentrum. Dus hier kreeg men informatie binnen van alle onderliggende eenheden en eventueel bovenliggend. Hier werden beslissingen genomen en van hier werd die informatie dan verspreid. En dat ging over een gebied van Nederland, Frankrijk, Duitsland? Ja, Duitsland, Frankrijk zo op de... En ook heel wat Britse eenheden die in Duitsland waren, die vielen ook onder dit commando. Oké. Nu, vandaag de dag zit je op je kantoor met je laptop of met je tablet vandaag de dag soms. Ja. Maar kijk, de communicatie vroeger was wel wat anders, hè? En dit waren dan al de modernere telexen. Oké. Naar het einde toe. De telex, ja. En aan de andere kant, als je daar kijkt, dat waren de echt oudere exemplaren. Ja. Hier spreken we over Siemens T1000, dat was Siemens T100. Dat zijn deze. En als je kijkt naar die foto's, dan moet je dus eigenlijk maar voorstellen dat dat een kantoor was zoals je het buiten tegenkomt. Ja. Met één groot verschil, dat hier geen ramen waren. Hè? Nee, ja, dat is het. Je hebt geen daglicht. En ik zie inderdaad een dartboard hangen. Een koelkastje. Een koelkast, televisie, dat dartboard zoals je zegt. De verlichting, de verwarming. Eigenlijk was er alles aanwezig, maar geen ramen. Ja. Hoeveel jaar hebben ze overgebouwd om dit te bouwen, zeg maar? Ja, eigenlijk is dat begonnen vanaf 1953, 1954. Zowat. En zo is dat langzaam gegroeid tot 1963, zowat. Oh, oké. En op het hoogtepunt waren er hier wel 400 kantoren in dit ganse deel. Hè? Okay.
waren niet altijd allemaal bezet. Maar als die grote NAVO-oefeningen waren, dan was dat allemaal volzet. Hè? Zouden we een stukje verder wandelen? Ja, zeker, zeker. Maar ja, dit hele gangencomplex, dat was er natuurlijk al. Ja, daar straks had ik het eerst over die betonnen gang en dan over die mergel. Ja. En we lopen hier eigenlijk door een mergelgroeve. Zoals er rond Maastricht tientallen zijn, zal ik zeggen. Het ontstaan hiervan hoef ik jullie niet te vertellen. Dat was de winning van de mergel heel vroeger. Dat is dus eigenlijk het ontstaan van die gangenstelsels. Ja. En als je dan terugdenkt hoe het er vroeger uitzag, als je die foto bekijkt waar we zo meteen langs lopen, dan zie je dat er overal dwarsbalken waren, dat er verlichtingsarmaturen waren, dat er buizen waren voor de verwarming, de bekabeling en zo. Je keek toen niet zo tegen die mergel aan zoals dat vandaag de dag is. En dan hier en daar ook aanplakborden, informatie van de verschillende naties die hierin betrokken waren. Ja. Door allerlei van zulke dingen. Oké. Dit hele hoofdkwartier was dus eigenlijk niets anders dan een normaal kantoorpand. Alleen dan zonder dat je naar buiten kon kijken. E-mail was nog niet echt een ding in de beginjaren van dit hoofdkwartier, dus moest je elkaar op een andere manier zien te bereiken. En aangezien het complex bijna 70.000 vierkante meter was... Hier liep niet de hele dag een postbode rond. Hè. Hier was een soort van buizenpostsysteem. Ook dit was allemaal verdwenen, maar met de groep van vrijwilligers proberen we het toch wat opnieuw aan te kleden. Ja. En zo moet je dus voorstellen, dus dan zo'n buis, daar doe je de brievenomslag in, gaat erin op de knop en dan door luchtdruk ging dat door het gangenstelsel. Wow. Maar het buizenpostsysteem, zoals men dat noemt, dat had, beter gezegd, een lengte van 1300 meter. Zullen we de kantines gaan ontdekken? Ja. Een mushroom club. Oké. Oh, lekker smal hier. Kijk uit, opstapje. Hé, maar dit is gezellig. Dit was de kantine voor de manschappen, hè? Ja. De mushroom club. Zometeen gaan we een klein beetje verder. Dat was de kantine voor de officieren. Die heeft een andere naam gekregen. En hier kon men dan voor een drankje komen. Of een kleine versnapering voor het echte eten. Dat was op een andere locatie, daar zullen we straks op terugkomen. Ook dit is door een aantal van onze vrijwilligers weer wat opgeknapt. En het is al een paar keer geweest dat we hier een kleine activiteit hebben gedaan. Ja, nou, dat mag ook, hè. Vrijwilligers moet je altijd goed belonen, heb ik een beetje voorzichtig zijn hoe ik dit uitdruk. Hè. Maakt niet uit. Niet dat de mensen gaan denken dat we hier feestjes houden. Het is diep in de berg, dus niemand die het kwalijk neemt. De dame die jarenlang hier de bar heeft gedaan, dat was de dochter van de brouwer uit het dorp. Oh. En die heeft hier jarenlang de dienst gedaan. Oh, mooi. Lisette. Ja, dus dat bier kon wel aangesleept worden, zeg maar. Ja, bier werd er hier wel vertapt, hoor. Ja, dat geloof ik wel. Als de biertijd dan voorbij was, jullie hebben die bel erachter zien hangen. Hè? En dan was het last call en dan mocht men nog eentje bestellen. En dan moest men aan de andere kant van het hek gaan en dan kon men daar het laatste glaasje nog drinken. Oh, dat is geen bel om een rondje te geven? Nee, dat was eigenlijk meer last call. Ja. Dat is dus gedaan daarmee. Laatste pintjes en dan eruit. Dat was het gedaan met de biertijd. Naast al dat harde werken was er dus ook tijd voor ontspanning. Oh ja, vind je deze video interessant, dan mag je je natuurlijk altijd abonneren op dit kanaal. En kijk vooral ook de andere video's even, bijvoorbeeld die over de kunstkluis, ook verstopt in een berg in Maastricht. Je merkt dat Gerard het zo nu en dan heeft over spullen verzamelen en vrijwilligers. Dus bij deze een kleine oproep. De officieren die hier dienst deden, die kregen zo'n tegeltje met hun naam erop vermeld. En op het einde van hun dienstbeurt hier, dan kregen ze dat tegeltje mee als souvenir. En we hebben er gelukkig een paar kunnen recupereren al. We hopen met de tijd nog wat meer te krijgen, maar misschien kan het ook wel
een gevolg zijn van als dit wat meer openbaar wordt, dat er iemand zegt, mijn opa die heeft daar nog gezeten, misschien vinden we nog wel iets ja, inderdaad, in de familiearchieven. Nou, bij deze dus. Heb je nog iets liggen uit het hoofdkwartier? Laat het gerust weten. Ondertussen lopen wij nog dieper de berg in, op weg naar het meest geheime en dus ook meest beveiligde gedeelte van dit complex, de Restricted Area. Toen we daar straks binnen zijn gekomen, toen was daar de eerste identiteitscontrole. En waar je nu bent, dat is het lokaaltje waar de militaire politie zat. Die moest controleren als je naar de restricted area ging. Vandaag de dag noemt iedereen dat de bunker. Wij noemden dat vroeger de restricted area. Dus eigenlijk een aparte zone nog in het hele complex waar maar weinig toegang had. Okay. En dat kon je ook aan dat pasje aflezen. Kon daar min of meer aflezen wie waar wel of niet toegang had. Ja. Dus in der tijd moest je hier melden. En dan mocht je wel of niet binnen als je er iets te zoeken had. Ja. Dus nu gaan we naar de Area 51 van deze berg. De Restricted Area. Ja. Oh, kijk eens. Aangezien er hier geen elektriciteit meer is, werkt dit met een batterij, zodat we hier toch een beetje verlichting hebben. Hè. Nu, dit is wat men de bunker is gaan noemen. Ja. En als we het hebben over de militaire operaties in de Kannerberg, dan situeert zich dat hier in het gebied waar we nu staan, met die paar kantoortjes die hier vlak tegenaan liggen. Nu, militaire operaties, het gaat dus over het coördineren van de militaire bewegingen in het gebied waarvoor het Joint Operation, het JOC, verantwoordelijk was. Dus als je dit gaat bestuderen, dan was dit het War Headquarter van Tuataf War, het oorlogshoofdkwartier, het PHQ, het vredeshoofdkwartier, dat was in Rijndalen in Duitsland gevestigd. Okay. Dus vanuit hier werd oorlog gecoördineerd en vanuit Duitsland vrede. Een vredesoperaties, zo gezegd. En als die grote oefeningen waren, dan kwamen die mensen wat in Rijndalen zat, dan kwamen dan met bussen naar hier en die gingen dan het hele complex inpalmen. Ja. En dit was ook de enige plaats waar op 2 niveaus burelen waren. Inderdaad, ja. De zogenaamde Head of Watch, dat was de dienstdoende bevelvoerder, die had zijn kantoortje hier boven. En van hier hadden die mensen een goed zicht naar daar. Daar waren allemaal plexiglasborden. En op die plexiglasborden werd de militaire situatie uitgebeeld. Waar we nu staan, hier gaat het voornamelijk over het vlieggebeuren, over de verschillende luchtmachtbasissen die verspreid waren in het gebied waarvoor het JOC verantwoordelijk was. Daar stonden mensen op en aan de achterkant werd het erop getekend. Ja, dat is waar men spreekt altijd over dat zogenaamde het spiegelschrift. Ja, ja. Dus die mensen moesten van de achterkant noteren op dat borden. Ja. Dat was niet dat die daar ganse verhalen over moesten vertellen. Die was meer kruisjes of cijfers aanbrengen. En kijk, als we met onze zaklamp even naar het bord schijnen, dan zie je daar de afkortingen van de vliegbasissen die onder het gebied van het JOC vielen. Dus verspreid in België, Nederland en in Duitsland dan zowel Duitse vliegbasissen als Britse vliegbasissen. En daar werd dan op aangegeven hoeveel vliegtuigen tot ze ter beschikking hadden, hoeveel dat er klaar waren voor op te stijgen, met welke bemanning, met welke bewapening, dat werd daar allemaal op aangegeven.
Maar dus als het gaat over de militaire werkelijk activiteiten in de Kannerberg, dan is zich dat hier op dit stuk geconcentreerd. En is dit ook ligt dit ook het meest diepe in de grond? Ja, Als zijn het meest verstopt, zo ver mogelijk met de dikste laag boven ons. Ja, want als men zo'n grote ruimte hier heeft moeten creëren, dan moest er nog wel wat boven zitten natuurlijk. Ja. Ja. En dit was dus het meest secret onderdeel. Wat ik jou daar straks vertelde, daarachter was het Central Registry. Maar hier achter dat muurtje, daar was het Cosmic Top Secret Registry. Daar lagen echt wel de heel hoge dingen opgeslagen. Aha. Militair gezien was dus alles gecentreerd rondom deze ene hal. Top secret. Dus gelukkig hebben we de beelden nog die je ook nu ziet. Maar eigenlijk is dat gek. Want opnames maken in een ultra-geheim hoofdkwartier? Alle beelden zijn gemaakt in september 1992. Op het moment dat ze wisten dat het complex moest sluiten. Enerzijds door het asbestgebeuren en anderzijds ook door de veranderde situatie met de Koude Oorlog. Ja. Daar was al een nieuw hoofdkwartier in aanbouw, maar dat was nog niet volledig klaar. September 1992 is er hier een parade geweest en een afsluitende ceremonie. De militaire parade was buiten op de parking als je naar hier komt. En hier binnen de plaats waar we hier nu staan, hier is toen de sluitingsceremonie geweest en die heeft hier in deze hoek plaatsgevonden. En daar hebben we ook een paar foto's van, zodat de mensen zich daar een beeld van kunnen vormen hoe dat moet ooit geweest zijn. Jullie zien hoe ik er vandaag de dag bij loop. Dit is 1992, dus dat is al even geleden. Zo zag ik er toen uit. Toen was mijn snor... dat ben jij? Deze hier, dat ben ik. Wow. Toen was mijn snor nog niet grijs aan het worden. Het blijft toch bijzonder dat Gerard hier zelf gewerkt heeft. Hij heeft dus ook een pintje gedronken op café. Hij heeft hier dus ook geslapen, gedoucht en moest ook gewoon naar de wc. Maar hoe ga je eigenlijk naar de wc in een berg? Dus toiletten en douchen, dat moest je natuurlijk ook hebben. Ja. Kom je, maar er was dus ook hier helemaal riolering aangelegd. Ja. Ik had het over die Exit 5 met dat afwateringsstation. Alle viezigheid ging maar naar daar. Hè. Ja. En ja, we zijn al in die kantines geweest, maar de mensen moeten ook eten natuurlijk. Hè. Ja. Dus ik zal jullie ook eens even laten zien waar vroeger de keuken was. Een kijkje in de keuken, letterlijk. Dus dit was het keukengedeelte en de apparatuur die hier staat is niet de apparatuur die hier toen heeft gestaan, maar wel vergelijkbaar met van die periode. Ja. Hier werden de maaltijden geserveerd, waar je hier die donkere tegels ziet. Hier stond de servery, zoals men dat dan noemt. Op het einde daarvan daar zat de man aan de kassa en hier moest afgerekend worden. Slapen, eten, drinken, naar je werk, naar het café, een ziekenhuis, een restaurant, de post. Het lijkt wel alsof hier een compleet dorp in de berg verstopt zat. En ja, dan moet je wel de weg weten. Gelukkig hebben we Gerard nog steeds als gids die ons naar een cruciaal onderdeel van ons dorp loodst. Ook dit is eigenlijk bijna helemaal gestript. Hier waren de technische ruimtes van de elektricien, van de man van het sanitair, de man van de verwarming, de schrijnwerker. In dit gedeelte waar we hier doorlopen. Maar wat we gelukkig wel nog kunnen laten zien zijn de generators die destijds zorgden voor de stroomvoorziening. Na verloop van tijd is men afhankelijk geworden van het elektriciteitsnet van Maastricht. Maar in noodgevallen waren er nog altijd die generators die we hier tegenkomen. Hè. Lampjes. Oh, wauw. En dit is iets wat veel mensen toch nogal aanspreekt. Dat is wel leuk voor te zien. En we zijn heel blij dat ze dit er niet hebben uitgehaald. Dat geloof ik. Wat een apparaten zeg. We zijn aan het einde gekomen van onze bergetappe.
Bijna het hele complex is leeg op wat enkele zaken na. Gerard en zijn team hopen de komende jaren meer spullen te krijgen om het bijzondere verhaal over het ultrageheime NAVO-hoofdkwartier te kunnen blijven vertellen voor volgende generaties. Ja, dus als er nu mensen zijn die kijken, die hebben zoiets van, hé joh, mijn opa heeft daar gezeten, mijn oma heeft daar gezeten. Ja, ja. Ik heb spullen, meld je aan. Dat zou leuk zijn als dat een resultaat kan zijn van jullie reportage. Bij deze. Hè? Tot zover de oproep. Wij gaan weer naar buiten. Oh. En hier zijn we daar straks zo wat begonnen. Nou zijn we hier weer. We hebben zo een heel rondje gelopen. Wauw. Gaaf. Ja, echt waar? Ja. Je kunt dit hoofdkwartier het hele jaar door zelf met een groep bezoeken en 1 keer per maand individueel, als je dat wil. Neem dan even contact op met Limburgs Landschap. Dank aan Oostendorp Autogroep als kanaalsponsor en dank aan jou als jij lid bent geworden via weetjedatokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt daarvoor. We zijn inmiddels buiten, want er is het iets warmer dan binnen in de berg. Bedankt voor het kijken en ik zie je heel graag in de volgende.